Voor de FICAS damesselectie is het nieuwe handbalseizoen alweer begonnen. De eerste training begon met krachtoefeningen onder leiding van sponsor Fitnesscentrum ProWave in de zandbak van The Beach. Later werd de training voortgezet in de Bloemhof. Linkeropbouwspeelster Britt Holster is één van de aanwinsten van het team. Komt van VOC Amsterdam, speelde in Jong Oranje tijdens het WK en zat het afgelopen jaar op de handbalacademie. Ik wilde graag een andere uitdaging zoeken. En het liefst in de buurt natuurlijk, omdat om heel ver te reizen, dat is ook niet ideaal. En omdat FICAS dit jaar is gepromoveerd, vond ik dat wel een hele mooie uitdaging om hier mee verder te gaan, om hier een mooi seizoen te maken. Ik denk dat het wel een moeilijk seizoen wordt, omdat het natuurlijk wel een verschil is tussen de Eerste Divisie en de Eredivisie. Maar ik denk dat we wel een mooi seizoen van kunnen gaan maken. Het team is heel erg gemotiveerd en er loopt genoeg talent in. Dus ik denk dat we wel een goed seizoen kunnen draaien met hopelijk veel mooie momenten en veel overwinningen. Ook nieuw bij FICAS Aalsmeer is Celine Bootsman. Heeft de nodige Europa Cup en Interland ervaring. En ook zij heeft een VOC en handbalacademie achtergrond. Ik speel de laatste tijd niet meer zoveel bij VOC. En ik wil mezelf graag nog verbeteren. En ik vind dat je daarvoor speelminuten moet maken. Dus dat was de belangrijkste reden eigenlijk. Ik ken al best wel veel meiden, want er komen ook een paar van VOC. Dus daar heb ik al mee gespeeld. En we speelden vroeger natuurlijk veel wedstrijden tegen Aalsmeer. Ik vind het een mooi team, een snel team. En ze deden het goed vorig jaar in de Eerste Divisie. Dus ook wel een leuk team, denk ik, gezellig. Ja. Terug van weg geweest is opbouwspeelster Charelle Maarsen. Handbalde vanaf haar vierde bij FICAS Aalsmeer, maar vertrok vorig jaar. Ja, ik ben 1 jaar weg geweest. Ik wou Eredivisie niveau proberen, zeg maar. En dat heb ik gedaan, 1 jaar bij Nieuwegein. En ik wil graag terugkomen, ook omdat Aalsmeer weer Eredivisie gaat spelen. En dit is toch mijn club en mijn hart ligt hier ook. Dus. Eerst begon ik bij Midden-Nederland, zeg maar, met selectie. En daar ben ik geselecteerd voor de talents. En zo ben ik doorgegroeid naar de youth en de juniors met Jong Oranje. En heb ik verschillende toernooien gespeeld. Ik denk dat we een hele leuke groep hebben. En ik denk dat we als team gewoon een goed team zijn, dat we best ver kunnen komen. En toch veel teams het moeilijk kunnen maken. Dat hoop ik tenminste. Dus. Ook Ruud van den Broek gaat het komend seizoen in met veel enthousiasme en heeft het volste vertrouwen in zijn team. Ja, ik denk gewoon dat... Kijk, we hadden vorig jaar natuurlijk al een hele goede ploeg. We speelden die Eerste Divisie mee. Nu ga je naar de Eredivisie, dat is natuurlijk wel een treetje hoger. Er worden veel meer trainingsuren gemaakt, zeker bij de bovenste 6 ploegen. En ja, we hebben ons best wel een beetje sterk gemaakt voor wat versterkingen. Ik denk dat we die gewoon op de posities waarop wij dachten dat we ze echt nodig hadden, die hebben we ook binnen weten te halen. En ja, met dat en met in ieder geval de ambitie die in de groep zit en het enthousiasme wat in de groep zit. En we hebben natuurlijk best wel wat meiden erbij, ook die Eredivisie ervaring hebben. Ja, dan denk ik gewoon dat we een goede debutant kunnen worden in de Eredivisie. Het doel bij ons is eigenlijk gewoon dat we proberen als groep gewoon enorm te groeien naar het niveau wat er eigenlijk gevraagd wordt in de Eredivisie. En ik denk gewoon als we van onszelf uit kunnen gaan, want ik denk dat we best wel op iedere positie een goede Eredivisie speelster hebben. En dat we gewoon dan bij onszelf beginnen, niet te veel aanpassen en vanuit onze eigen kracht gaan handballen. Dan denk ik gewoon dat het in de Eredivisie ook gewoon voor ons, als we onze fouten weten te beperken, dat we gewoon een goede ploeg kunnen worden. En ja, in de Eerste Divisie lukte dat gewoon goed. In de Eredivisie, het niveau is hoger, maar het is nog steeds diezelfde bal. En als wij gewoon proberen om die in de dekking zo gauw mogelijk weer te krijgen en het enthousiasme wat we vorig jaar in de Eerste Divisie hebben laten zien, ja, dan denk ik gewoon dat we het de grote ploegen enorm lastig kunnen maken. En ik hoop gewoon van de ploegen waarvan ik nu denk dat we gelijkwaardig zijn, dat we daar punten kunnen pakken. En ja, vanuit die doelstelling willen wij gewoon de competitie ingaan. En dan ja, toch gewoon in de sport, daar zit het gewoon, en in mij ook, zo hoog mogelijk te eindigen.